onderweg naar de benzinestation om even een beetje benzine erin te gooien. En dan zometeen naar het Helinium in Hellevoetsluis. En dat is voor Amnesty Internationaal. Kinderen gaan daar brieven schrijven. Zo. Red je dat nog wel? Ja, dat red ik nog wel hoor. Hey fysiekjes, hatseplats. Hallo show. Zo, even denken jongens. Het Helinium. Daar moet ik zo meteen zijn. Voor Amnesty Internationaal. Ik loop hier in de gang van het Helinium. En ik zie het heel langzaam. Zie ik daar al een voorbereiding van Amnesty Internationaal. Zo. De meisjes zijn al aan het voorbereiden. Goedemorgen. Zo, ik ben gelijk een stukje aan het vloggen. Zo. Ja, zo. Een hele drukte hier in de aula. Maar vandaag, en dat is eigenlijk de media waar we het over hebben, de aftrap voor de Amnesty Schrijfmarathon. Ik zie allemaal al pamfletten in het gebouw houden, dus jullie weten denk ik al iets van. Maar elk jaar vindt deze actie plaats. Want, en daar is het voor ook, er zijn nog mensen in de wereld die onterecht gevangen zitten. Nou, wat houdt die schrijfmarathon in? Bij Amnesty, dat is internationaal, zijn meldingen bekend van mensen die zijn gemarteld, die worden gediscrimineerd of die onterecht gevangen zitten. Daaruit wordt jaarlijks een selectie gemaakt van zaken, van personen die succesvol kunnen worden aangepakt eventueel. En de schrijfmarathon waar we vandaag mee van start gaan, roept mensen wereldwijd op brieven te schrijven aan gevangenen, zoals ze gesteund worden in hun, ja, in het gevangen zitten. Maar ook protestbrieven te schrijven aan de regeringen in de landen waar ze gevangen zitten. Een lawine van brieven die maakt indruk en die dwingt om mensen eerlijker te behandelen. Dus het is heel belangrijk dat er veel brieven geschreven worden. En vorig jaar waren er ook 10 mensen geselecteerd en toen kwam er heel mooi resultaat. Het is ook een simpele, maar wel een doeltreffende actie. Iedereen ook kan meedoen. Ik zeg er gelijk achteraan, moet meedoen. En dit jaar is ook weer 10 personen geselecteerd. Ik heb er even 2 bij me. De namen en de achtergrond hangen hier ook in het gebouw. Maar... Hey meiden. Yes. Even een heel klein vlogje. De paarse vrijdagkrant zie ik. Kan je mij vertellen, waar gaat dit over in het kort? Ik heb pas net opengeslagen, dus ik weet niet echt, maar er staat een woordenboek in, dus het is wel grappig. Nou, Nuon, reclame is er ook heel erg goed. Dus ja. Oké. Okay. Ja, de Paarse Vrijdag is eigenlijk... Ik wil net zeggen, hoe belangrijk is de Paarse Vrijdag? Nou, naar mijn mening vrij belangrijk, want bijvoorbeeld homo als geld wordt dus heel veel gebruikt op middelbare scholen en gewoon door Nederland. Dus daarom vragen wij aandacht door middel van de Paarse Vrijdag, waarbij wij bandjes uitdelen en de kranten uitdelen en we eigenlijk de boodschap willen uitdragen, dat het eigenlijk helemaal niet zo raar is. Nee, dat is ook zo. Oké, nou duidelijk, dankjewel. Wie ben je trouwens? Kirsten van Werven. Oké, dankjewel. Nou, ik zie dat jij inmiddels aan het schrijven bent. Mag ik vragen waarom je dat doet? Wat is je... Ik vind het oneerlijk en ja, die mensen moeten gewoon vrij gelaten worden. Ja. Het is oneerlijk. Ik bedoel, mishandeling, dat moet eigenlijk niet op de wereld zijn, hè? Dat bedoel je te zeggen. En daarom schrijf jij deze brief en notabene nog in het Engels ook. Nou, super, goed dat je dat doet voor Amnesty. Dank u. Mag ik vragen hoe je heet? Ada. Oké. En welke klassiek op het Helinium? H2P. Oké. Ben je al haast klaar? Ja. Oké, nou, laat ik je met rust. Dankjewel. Evertse Plein.
En daar zou een burgerzaak geopend zijn. Hé, hey, dat rijmt. Even kijken hoor jongens. Later. Kijk, hier wordt gewoon de kerstboom alweer helemaal versierd. Met de prachtige dames. Een mooie kerstboom. Hallo. Burger Street, mooi. Ik ga naar binnen. Op het Evertseplein heeft inmiddels de kerstboom ook opgezet. Ziet er gezellig uit. Ik zal even zo een rondje draaien. Zo, kijk. Hatseplats. Zo. Nou, dan ben ik er wel weer hoor. Ik kom dadelijk nog even terug op deze locatie. Want een van de broers van de hamburgerzaak die is er niet. Ik loop hier op de burgemeester van de jachtkade. En moet eens kijken, sommige scheepjes al helemaal verlicht. Wat een leuk, mooi effect dat geeft. Ik draai langzaam voor mij naar rechts. Nou, dan zie je wat scheepjes liggen, onverlicht. En dan in één keer kom je richting de brug van de vesting. Kijk eens joh. En dan word je opgeschrikt van vreugde. Met deze prachtige mooie verlichting in de vesting. Heel mooi. En het wordt nog mooier. Volgende week de ijsbaan. Nou, echt super mooi. Genieten! Hey, hallo. Nou, dat was hem weer. Uit een dag van Wil. Ja, het is vrijdagavond. En ik denk op de relaxstand. Nou, jullie hebben het filmpje weer bekeken. Ik hoop dat ik het leuk heb gevonden. Een lekkere burgertent hebben we erbij op het Evertseplein in Hellevoetsluis. Verschrikkelijke aardige jongens. Volgende week komt er een heel stuk over hun in ons mooie krantje Groot Hellevoet. Dus dan weten jullie dat ook gelijk. Voor de lezers in Hellevoetsluis. En het ziet er allemaal keurig netjes uit. Zeg je, wauw. Nou, nog eventjes in de vesting geweest. En nou... Je hebt het allemaal wel gezien op mijn vlogje. Hey, hele fijne avond. Hele fijne vrijdagavond. En voor straks ook lekker slapen. Iedereen weer gezond op. Alsjeblieft. Hopelijk. En God love you all. Tot morgen. Hoi.